Goed zo, doe maar Vin, doe maar. Raak je, hè? Dit is heel mooi. Goedemorgen. Goedemorgen in het zonnige Warga. We willen graag beginnen met de IBOP van 2 mei dus. Met nummer 1, Harmina Hoveda met Doutsen van het Utkom. Harmina, als je zover bent, mag je beginnen. Succes. AXC, binnenkomen in arbeidsdracht, C, linkerhand. AXC, binnenkomen in arbeidsdracht, C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, grote volte. EBE, grote volte. FXH, van hand veranderen en enkelpas en middendraf. FXH, van hand veranderen en middendraf. FXH, middendraf. Bij C een slangenvolte. Johanneke in die jas, ik iets aan de kant. Johanne, ja. Bij C een slangenvolte van 3 bogen.
middengalop. Tussen K en A een overgang naar draf. Tussen K en A een overgang naar draf. F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. EB1 grote volte hals trekken. EB1 grote volte hals trekken. Tussen E en H de teugels weer op maat. En tussen C en M arbeidsgelop rechts. Tussen E en H de teugels weer op maat. Tussen C en M arbeidsgelop rechts. BEB grote volte. BEB grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen F en A een overgang naar draf. Tussen F en A een overgang naar draf. KXM van hand veranderen in middendraf. KXM van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K een overgang naar stap. Tussen E en K een overgang naar stap. KAF de paard de hals laten trekken. KAF de paard de hals laten trekken. Bij F de teugels op maat. Bij F de teugels op maat. FXG wenden. FXG wenden. En tussen X en G halt houden naar groeten. Nummer 1, Duitse van het Utrecht met Hermina. Paard blijft toch in de bovenlijn in alles wat strak, behalve in de galop. Dat vinden we eigenlijk de beste gang. Daar heeft hij veel sprong, blijft hij bergop. En daar toont hij ook meer lossigheid. In de stap mist hij gewoon de ruimte en in de draf blijft hij ook wat gespannen en kort. En mist hij ook de ruimte. Wel dat je dan weer ziet in de verruiming dat hij dat wel kan, maar dan heeft hij weer moeite om de tact en de regelmaat weer te houden. We hebben de volgende cijfers. Stap 6, draf 6, galop 7, houding en balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5. Maakt de totaalscore op 68,5. We gaan door met Jelmer, denk ik, nummer 4. Gitte van Veldzicht. Als je zover bent, Jelmer, mag je beginnen. Succes. Zal ik oplezen? Ja, ik heb het verkeerde boekje. EBE, grote volte.
FXH van hand veranderen, enkele passen, een middendraaf. En daarbij C, een slangenvolte met 3 bogen. Tussen Z en M, overgang naar de arbeidsstap. Linkerhand. Tussen K en H, overgang arbeidsdraf. K en A, overgang arbeidsdraf. Tussen M en C, arbeidsgelop links. E, B, E, grote volte, enkele sprongen middengelop. Tussen K en H, arbeidsdraf, F, even hand veranderen. EBE grote volte hals laten strekken. Tussen E en H teugels op maat maken. En dan tussen C en M arbeidsgelop rechts. BEB, grote volte, enkele sprongen middengelop. Tussen F en A, arbeidsdraf. KXM van hand veranderen, middendraf. Tussen E en K, arbeidsstap. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. K, A, F, gaat de hals laten strekken. F, teugels op maat maken. En dan FXG, wenden tussen X en G, hals houden groeten.
We hebben gekeken naar Gieten van Veldzicht met Jelmer Ketelaar. Een paard met veel go, een heel werkbaar paard. Het zou in alle 3 zijn gangen ietsje meer gewicht op mogen nemen. De stap is vlijtig met lichaamsgebruik, maar ook daarin zou ze wat meer bodem mogen maken. De draf is actief, maar mist nog wat draagkracht. Wel een mooi ritme. De galop heeft sprong, maar soms nog wat gehaast. En dus we zien dat in alle 3 de gangen dat stukje gewicht op mogen nemen weer terug. We komen aan volgens de cijfers. De stap een 7, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7. Souplesse een 6,5, schakel een 7, impuls een 7,5. En dan komen we op 77. En dan gaan we nu kijken naar Helene de Haas. Nummer 3, met ietsje van het jachtpaard. Helene, als je zover bent, succes. Ja? Ja. AXC, binnenkoming arbeidsdraf. C, linkerhand. C, linkerhand. E, B, E, grote volte. E, B, E, grote volte. F, X, H, van hand veranderen, enkel passen, middendraf. F, X, H, van hand veranderen, enkel passen, middendraf. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. Dus een C en M, overgang arbeidsstap. Dus een C en M, overgang arbeidsstap. B, afwenden, E, linkerhand. B, afwenden, E, linkerhand. Dus K en A, overgang arbeidsstraf. Dus K en A, overgang arbeidsstraf. Tussen M en C, galop links. Tussen M en C, galop links. E, B, E, grote volte, enkele sprongen middengalop. E, B, E, grote volte, enkele sprongen middengalop. Dus een K
en A, overgang arbeidsdraf. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. EBE, grote volte hals trekken. EBE, grote volte hals trekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen C en M arbeidsflap rechts. Tussen C en M arbeidsflap rechts. BEB grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. KXM van hand veranderen in middendraf. KXM van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K overgang arbeidsstap. KAF, paard de hals laten strekken. KAF, paard de hals laten strekken. F, teugels op maat maken. FXG wenden. Tussen X en G, halt houden en voeten. Nou komt het. We hebben gekeken naar nummer 3, ietsje van het jachtpaard, met alleen de haas. Een paard met veel go, een mooie type merrie. Paard zou in zijn geheel iets meer gewicht op mogen nemen in de galopade. En blijft in de galopade ook nog wat vlak. Zou dan wat meer buiging in de sprong mogen tonen. De stap is vlijtig, voldoende ruim en veel tact. Maar ook daar zien we dat ze nog wat meer bodem mag pakken. In de draf veel lossigheid, komt wel goed te dragen, maar soms nog wat gehaast in de eerste verruiming bijvoorbeeld. Dan zie je dat ze dat nog wel wat lastiger vindt. We komen tot de volgende cijfers. Voor de stap een 7,5, de draf een 7,5. Galop een 6,5, de houding en balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impulsen 7,5 en totale score van 78,5. Dan gaan we nu naar nummer 5. Dat is Imkje van Sinada met Ingrid Brak. Ingrid, als je zover bent, dan mag je starten. Ja.
binnenkomen, arbeidsdraf. AXC, binnenkomen, arbeidsdraf. C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, grote volte. EBE, grote volte. FXH, van hand veranderen. Enkele passen, middendraf. FXH, van hand veranderen. Middendraf. FXH, hand veranderen, middendraf. C, slangenvolte, 3 bogen. C, slangenvolte, 3 bogen. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. C, slangenvolte, 3 bogen. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. B, afwenden, E, linkerhand. B, afwenden, E, linkerhand. E, linkerhand, tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Tussen M en C, arbeidsgalop links. Tussen M en C, arbeidsgalop links. EBE, grote volte, middengalop. EBE, grote volte, middengalop. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. Tussen K en A, overgang arbeidsdraf. FE, van hand veranderen. FE, van hand veranderen. EBE, grote volte, hals trekken. FE, van hand veranderen. EBE, grote volte, hals trekken. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen C en M, arbeidsgalop rechts. Ja.
We gaan nu kijken naar nummer 20, Nana van Inger Marienlund met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, mag je starten. Brutaal. Een klein jongetje, dan lijkt de stok groter. Hebben ze wel eens vaker tegen jou gezegd dat die stokje lang is, Jelmer? Kun je beter eerst even vragen? Zet hem uit, hè? Je weet toch, als ik begin te lullen, moet je hem uitzetten. Hij filmt je niet. Hij had hem uitstaan. C, linkerhand. C, linkerhand. Oh, bij rijden is het maar. We hebben al de slecht ook. Ja, dat weet ik van hem. C, linkerhand. Bij E, BE, een grote volte. F, X, H, van hand veranderen, daarbij enkele passen in de middendraf. C, slangenvolte met 3 bogen. Tussen
Tussen C en M. Overgang, arbeidsstap. Hoe is het? En dan bij. Tussen C en M, overgang, stap. En dan bij B afwenden. Bij E op de linkerhand. Dus een K en A, overgang in de arbeidsdraf. Tussen M en C. En de arbeidsgelop aan de linkerkant. EBE, grote volte. Enkele sprongen middengelop. Tussen K en A, overgang, arbeidsdraf. En dan F even van hand veranderen. F even van hand veranderen. EBE. Volte de hals laten strekken. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen C en M, rechtergelop. B, grote volte. Enkele sprongen middengelop. Tussen F en H, overgang draf. Tussen E en K stap. Tussen E en K stap. Hals laten strekken. Inger Marienloens. Mooi beeld, paard heeft veel go,
mag iets meer gewicht op het achterbeen houden. En stap mist iets de losgelatenheid. In de bovenlijn wordt dan soms een beetje gehaast, maar blijft wel taktmatig. En de draf heeft dat ook een beetje, wel lossigheid, maar mist nog wat de kracht om tot dragen te komen. Galop is een beetje hetzelfde, ook weer wel voldoende sprong, berg op, maar soms ook iets daarin gehaast. We hebben de volgende cijfers: stap 7, draf 7, galop 7, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 7,5, totaal 77. We gaan door met nummer 7, geloof ik. Guusje van den Bos met Rix de Boer. Rix, als je zover bent, mag je beginnen. Succes! Ja? AXC binnenkomen in arbeidsstraf. AXC binnenkomen in arbeidsstraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. FXH hand veranderen, enkele passen middendraf. FXH hand veranderen, enkele passen middendraf. C slangenvolte, 3 bogen. C slangenvolte, 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap. B afwenden. B afwenden. E linkerhand. E linkerhand. Tussen K en A arbeidsstraf. Tussen K en A arbeidsstraf. Tussen M en C arbeidsgalop links. Tussen M en C arbeidsgalop links. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop.
Tussen E en H teugels op maat. Tussen E en H teugels op maat. Tussen C en M arbeidsgelop rechts. Tussen C en M arbeidsgelop rechts. B, E, B, grote volte, enkele sprongen middengelop. Tussen F en A arbeidsdraf. Tussen F en A arbeidsdraf. KXM, oh. KXM hand veranderen middendraf. KXM hand veranderen middendraf. Tussen E en K arbeidsstop. Tussen E en K arbeidsstop. KAF halstrekken. KAF halstrekken. F teugels op maat. FXG wenden. FXG wenden. Tussen X en G halfhouder groeten. Tussen X en G halfhouder groeten. We hebben gekeken naar Guusje van den Bos met Rix den Boer. Het paard zou in de gehele proef wat meer lossigheid mogen tonen. Het was vrij loperig. Je had ook je handen vol eraan. En in de stap, vooral in het eerste gedeelte, net aantakmatig en wat gehaast. Het laatste gedeelte was echt wel veel beter. Dan toonde hij ook meer bodem, kon hij een beetje meer ademen in die stap, zeg maar. De draf was ook een beetje loperig en mag meer tot dragen komen. Wel veel expressie in het voorbeen. Ja, dus hij was toch nog wel gespannen, maar op zich wel een fijne beweging in de draf. De galop houdt hij zich nog wat te vast in de bovenlijn, maar dat zagen we dus in alle drie de gangen ook wat terug. En daardoor rolt de galopade wat te weinig en maakt ze wat te weinig sprong nog. Dus we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6,5, de draf een 7, galop een 6, houding en balans 6,5, souplesse 6, een schakelen 6,5, impuls een 7, totale score van 71,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 8. Elena af Beeldgaard met Hermina Wolver daar. Hermina, als je zover bent, succes.
met 3 bogen. C. Slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M, arbeidsstap. Tussen C en M, arbeidsstap. B, afwenden. B, afwenden. E, linkerhand. E, linkerhand. Tussen K en A, arbeidsstraf. Tussen K en A, arbeidsstraf. Tussen M en C, arbeidsgelop links. Tussen M en C, arbeidsgelop links. EBE, grote volte, enkele sprongen middengalop. EBE, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A, draf. Tussen K en A, draf. F, E, van hand veranderen. F, E, van hand veranderen. E, B, E, grote volte, hals trekken. E, B, E, grote volte, hals trekken. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen C en M, arbeidsgelop rechts. Tussen C en M, arbeidsgelop rechts. B, E, B, grote volte. B, E, B, grote volte. Enkele sprongen middengalop. Tussen F en A, arbeidsdraf. Tussen F en A, arbeidsdraf. KXM, van hand veranderen, middendraf. KXM, van hand veranderen, middendraf. Tussen E en K, arbeidsstap. Tussen E en K, arbeidsstap. KAF, hals trekken. KAF, hals trekken. F, teugels op maat. F, teugels op maat. FX,
gekeken naar Helena Abielgaard. We hebben nog even wat langer naar de stap zitten kijken. Want in de proef vonden we hem dus inderdaad eigenlijk af en toe wat neerwaarts stappen. En ook wel moeite had hij dan met de takt. Maar nu in de volledige ontspanning ging hij echt wel duidelijk veel beter stappen. Dat had hij echt wel nodig. Dat hij zich wat inderdaad ontspant. En zoals daar wat meer rekt in die pas. Die draf is fijn actief en goed bewerkbaar. Heeft een mooie houding. Verruimen is hij nog wat loperig en mist hierin nog de draagkracht. Galop is soms wel wat neerwaarts, zou iets meer zweefmoment mogen hebben. Maar rechtsom is duidelijk beter dan ook weer linksom. En rechtsom neemt hij echt meer op. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 7,5, galop 7. Houding en balans 7,5, souplesse 7. Schakelen 6,5, impuls 7,5. Maakt een totaalscore van 78 punten. We gaan door met nummer 10. Martsen van Waatzicht met Kenna Bakker. Kenna, als je zover bent, mag je beginnen. Succes. Ja. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. EBE grote volte. FXH van hand veranderen, enkele passen middendraf. FXH van hand veranderen, enkele passen middendraf. C slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. En dan tussen C en M overgang arbeidsstap. C en M overgang arbeidsstap. C en M overgang arbeidsstap. En dan B afwenden. B afwenden. En dan E linkerhand. E linkerhand. En dan tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. Tussen M en C arbeidsgalop links. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. FE van hand veranderen.
arbeidsgalop rechts aanspringen. BEB grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. KXM van hand veranderen middendraf. KXM van hand veranderen en middendraf. Tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K overgang arbeidsstap. En dan KAF daar van hand laten trekken. E en K arbeidsstap. En dan KAF hand trekken. En dan F teugels op maat maken. En dan FXG wenden. F teugels op maat maken. FXG wenden. En tussen X en G hand houden en groeten. Tussen X en G. Met Kenna Bakker. Nou, heel fijn voorgesteld. Een paard met natuurlijk heel veel houding, fijne balans. In de stap gaf hij toch een beetje een wisselend beeld. Vooral het eerste gedeelte in de stap begon hij eigenlijk was iets te dansen. Toen hield hij zich wat vast in de bovenlijn. Als we hem dan ook nu weer zien stappen, dan zien we toch wel dat hij wel beter kan stappen. Maar het achterbeen mag echt ietsje meer naar voren doortreden. In de draf, mooi voorbeen, komt goed te dragen, veel afdruk. En ook dan echt dat achterbeen nog iets meer onder. Maar dat is ook wel misschien nog wel de kracht. Dat zien we in de verruimingen bijvoorbeeld terug. Maar dat nog wel wat meer zou mogen. De galop, ook hierin weer veel buiging in het spronggewricht. Maar houdt zich nog wat te vast in de bovenlijn. En springt dan net nog iets te veel opwaarts in plaats van opwaarts-voorwaarts. Maar we zien wel dat er heel veel techniek is. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 8, de galop een 7, houding en balans een 8, souplesse een 7, schakelen 7, impuls een 8, een totale score van 80. Dan gaan we nu kijken naar nummer 11, naar Memke van de Viefhoeken met Carlijn Hommers-Korringa. Carlijn, als je zover bent, mag je starten. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. Zo, Memmy. Oh ja. AXC binnenkomen in draf. C op de linkerhand. C links. EBE, een grote volte. AXC
gekeken naar nummer 11, Menken van de Hoeken met Carlijn Hommes. Daarin zou hij iets actiever mogen. De draf blijft toch wat te veel neerwaarts. Zou er wat meer tot het dragen mogen komen. Hij houdt wel het ritme steeds goed. En in de galop heeft hij toch wel erg veel snelheid nodig om sprong te maken. En mag dan ook meer zweefmoment houden en bergop blijven. We hebben de volgende cijfers. Stap 6,5, draf 6, galop 6, houding en balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5. Maakt een totaalscore van 67,5. We gaan door met nummer 13, denk ik. Maestro van de Pieksen met Jelmer Ketelaar. Jelmer, als je zover bent, mag je beginnen. Succes. Ja. Je rechte rugterbeen een keer door de muur heen drukken. Eerst? Ja. Oh, nou zeker dan even. Een stukje wel, maar ik ben er niet de weg kwijt hoor. Grote volte bij 1. Ik ga hand veranderen, enkele passen in de middendraad. C&M, overgang arbeid, stap. C&M, stap. En dan bij B afwenden. En dan bij E op de linkerhand. E op de linkerhand en tussen K en A overgang naar de draf. Grote volte, enkelsprongen middengeloop. Tussen K en A, arbeidsdraad. Even hand veranderen. EBE, grote volte, hals trekken.
op maat maken. Tussen C en M, galop rechts. BEB, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen F en A, draf. Tussen F en A, draf. KXM, hand veranderen, middendraf. KXM, hand veranderen, middendraf. Tussen E en K, stappen. K, A, F, paard de hals laten strekken. Tussen E en K, overgang naar de stap. K, A, F, paard de hals laten strekken. F, X, G wenden, tussen X en G, houden, houden, groeten. We hebben gekeken naar nummer 13, Maestro van Pieksen met Jelmer Ketelaar. Een paard met wat een mooi beeld geeft, een mooi constant in de aanleiding blijft. De stap is taktmatig, is ruim en mag nog wat losser in de bovenlijn blijven. De draf, daarin is hij wat vlug in de beweging, wel taktmatig. Maar ook in het zweefmoment zou hij wat meer mogen tonen. En in de verruimingen zien we dan ook dat hij wat loperig wordt en te weinig gewicht opneemt achterop. De galop die zou wat meer opwaarts mogen en ook wat meer mogen rollen. En daarin ook weer wat losser in de bovenlijn. We zijn dus gekomen tot de volgende cijfers. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans een 7,5. Souplesse een 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, een totale score van 75 punten. Dan hebben we nu, gaan die meteen door, die manners? We gaan nu even een kleine pauze en dan komen we dadelijk bij u terug. Tot zo! Dat vind ik. Ja.
Mooi beeld. Vooral de draf blijft hij met veel ruimte en souplesse lopen. Fijn actief. De stap is correct en taktmatig en blijft ook mooi vlijtig. De galop is af en toe iets gehaast, mag meer sprong hebben. Blijft daarin iets vlak. En eigenlijk zou hij af en toe wel iets meer rust mogen tonen. Maar we hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 7,5, galop 6,5, houding in balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 8. Maakt een totaalscore van 79 punten. We gaan door met, ik denk, nummer 16, 18. Nou, dan doen we 18.
We hebben gekeken naar nummer 18, Hanneke van de Spekerbeenden met Jelmer Chardon. Ja, heel ritmisch voorgesteld, vooral in de draf. Maar in de draf is het nog wat vlug in de bewegingsafloop, zou wat meer zweefmoment mogen hebben. En in de verruimingen zien we ook nog wat weinig verschil, hè, dus dat ze wat meer tot dragen mag komen. De galopade daarentegen springt ze heel mooi bergop met ruimte, dus kan makkelijk galopperen. Hij zou nog wel wat mooier in de sprong naar voren mogen. Niet heel mooi afmaakt, blijft een beetje wat klein in de pas, wat snel. Ja, dus daar zou ze ook wat meer tot rust mogen komen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 6,5, galop een 7, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7 en totale score van 73. Dan gaan we nu. Nou, we weten nog niet welke. We gaan, dat blijft spannend. We houden 15. We gaan naar nummer 15. En dat is Marleen van Zeenland met Udo de Haan.
gaan rekenen van de zeekant. Een paard gewoon wat wel fijn zo blijft lopen. Hij mist wel nog wat stukje kracht en balans in de verruimingen. Maar de stap is actief en taktmatig. Zou af en toe iets meer rust en ruimte mogen hebben. En in de draf en de galop ook over de benen gewoon fijn en ook bruikbaar. Maar zou in alles iets meer berg op mogen. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 7, galop 7, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7,5. Maakt de totaalscore van 77 punten. We gaan door met nummer 16, Odessa van de Meerse Hoeve. Met Aga. Aga, succes. Als je zover bent, mag je beginnen. F, X, H, van hand veranderen, enkele passen middendraf. C, slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M, arbeidsstap. Tussen C en M, arbeidsstap. Tussen C en M, stap. B, afwenden. E, linkerhand. Tussen K en A, draf. Tussen K en A, draf. Tussen M en C, galop links. Tussen M en C, galop links. E, B, E, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A, draf. Tussen K en A, draf. F, E, van hand veranderen. F, E, van hand veranderen. E, B, E, grote volte hals trekken. Tussen E en H, leidsels op maat. Tussen C en M, arbeidsgalop rechts.
We hebben gekeken naar nummer 17, Iteke Yildiz van de Brinkhoff met Udo de Haan. Voor de stap. De stap zou wat meer rust en meer ruimte mogen tonen. Daarin blijft ze nog wat kort en snel. De draf, ja, een fijne actieve draf. Mooi constant beeld, goede verruimingen. Echt heel fijn om naar te kijken. Goed achterbeen en een mooi voorbeen. De galopade springt ze goed de berg op met veel balans en veel sprong. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6, de draf een 8, galop een 8, houding en balans een 8. Souplesse een 7,5, schakelen een 8, impuls een 8 en een totale score van 83. En een half, sorry. Dan gaan we nu nog kijken, zometeen naar Udo met nummer 19. Even omroepen. Ja, we gaan het even omroepen dat we zometeen nog even een keer gaan kijken naar nummer 16. Age Okkema met Odessa. Age, kom jij nog een keer weer terug? Begrepen wij? En dat de problemen weer wat opgelost waren. Ja, daar komt Age alweer aan, zien wij. Dus we zien zo meteen weer nummer 16 in de ring, Odessa van de Meerse Hoeve met Age Okkema. A, ik zie binnenkomen in arbeidsdraad. C, linkerhand. C, linkerhand. B, EB, grote volta. F, X, H, van hand veranderen, enkele passen middendraad.
C. Slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M arbeidsstap. Tussen C en M arbeidsstap. D. Afwenden. E. Linkerhand. Tussen K en A draf. Tussen M en C galop links. Galop. Galop. E, B, E, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A draf. K, A draf. F, E van hand veranderen. E, B, E, grote volte hals trekken. Kom. Kom. Tussen C en M galop rechts. Tussen C, Galop. B, E, B, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen F en A draf. Tussen F en A draf. KXN van hand veranderen middendraf. Tussen E en K arbeidsstap. Tussen E en K stap. KAF paard de hals laten strekken. FXG wenden, tussen X en G, hals houden en groeten. We hebben gekeken naar nummer 16, Odessa van der Meerse Hoeve.
Het paard was nog steeds wat wisselend in de aanleuning, bleef zich nog wel wat te veel opdrukken. En dat zagen we terug in de stap. De stap is wel taktmatig, maar mist daarin nog wel het een stukje ruggebruik en de ruimte. De draf, ja, ze blijft wat zoeken naar de balans en een stabiele aanleuning. Het achterbeen mag daarin tegen meer gewicht opnemen. De galopade zien we dan ook wel weer de techniek over de benen, maar ook daar weer toch het ruggebruik wat tekort komt. En we zijn dan ook tot de volgende punten gekomen. De stap een 6,5, de draf een 6, galop een 6,5, de houding en balans een 5. Souplesse een 6, schakelen 6, impuls een 6,5. Een totale score van 66,5. Dan gaan we nu nog kijken naar Kira van de Herdershoeve met Udo de Haan. Udo, als je zover bent, mag je starten. Dit is nummer 19. Want op zijn dingetje staat nummer 17 nog.
hoeven. Het blijft toch wel wat gespannen, vooral in de stap. Het eerste gedeelte was echt wel vaak kort-lang. En maakt hij gewoon de pas niet af. De draf heeft wel een actieve draf en het beeld is op zich wel mooi. Maar hij zou wat meer zweefmoment mogen hebben en mist dan ook nog wel vaak balans. De galop, ook wel weer voldoende techniek in de benen, maar nu nog wat haastig. En zou meer mogen rollen en meer bergop mogen blijven. We hebben de volgende cijfers. 5,5 voor de stap, 6,5 voor de draf, 6,5 voor de galop, 6,5 houding en balans, 6,5 souplesse, 6,5 schakelen, 7 voor de impuls. Maakt een totaalscore van 70 punten. Dit was tevens de laatste deelnemer van de IBOP. Bedankt voor het kijken en tot een volgende keer.